Zo. Ik ben hier weer bij Rock Inc. Entertainment, bij Jos Menne in de studio. En we gaan eens even kijken hoe dat eruit hangt. Want ik ben wel eens benieuwd wie weet dat het is met de theatershow eigenlijk. Oh, ik huur daarachter wat herrie. Ach, volgens mij is ze er bezig. Jos. Psst. Jos. Psst. Oh, hallo. Jos. Zie je er weer? Ja. En nu gaat het dat jullie kan binnenkomen. Zoals je ziet, ik ben druk nog aan het schrijven voor de theatershow en voor de no-cd. Nou is het zo, in de theatershow is nog een plaatsje vrij voor een nummer. En dat nummer daar heb ik over nagedacht. Want dat nummer, dat wil ik hier samen met u gaan schrijven. Tegenwoordig heb je de mogelijkheden van Facebook, Twitter. Dan kun je eigenlijk in eerste zin, die heb ik bedacht, die zet ik erop en dan wil ik dat jullie allemaal door het vervolg op gaan verzinnen. Ja, op de website www.josmenne.nl kun je dat allemaal perfect zien. Jos? Joehoe! Joehoe! Wat? Ja, daar haal ik het. Daar haal ik het. Volg me even naar de studio. Want er zijn nog steeds kaartjes te krijgen, ook nog voor de theatershow via de website van het Munttheater www.munttheaterwier.nl. En nu dat je toch de mix ziet, gebeurt het allemaal hier in de studio, wil ik toch even alvast in de primeur geven. Ik wil een stuk schuren van de no-cd. Weet je wel, een kuntje. Als ik alles wat ik weet in een boek zou beschrijven, het is al laat, de stad is verloten, de Rijnland spuurt zijn ritme op een roet. In gedachten verzonken, waar licht te veel gedronken, ben ik onbietig, het is niet meer zoiets.